Prachtig, zeer bevlogen, voorzitter van de KFPS, Ton Wortel. Mooi. Dames en heren, we gaan in dit blok ook een paar mensen huldigen. Mag ik vragen naar voren te komen, Marlize Botus. Waar is Marlize Botus? We invite you in the arena. Want we gaan Marlize huldigen zo dadelijk hier in de baan. Kijk even of ze er aankomt. Altijd spannend. Hebt u vorig jaar kunnen zien met de fokken van het jaar. Die waren al lang in het promodorp. Want Ton Wortel, dames en heren, gaat zo dadelijk een prachtige onderscheiding uitreiken. De Royal Frisian Pin. En ze komt eraan. Spannend muziekje. Uit Zuid-Afrika. Zo dadelijk hier midden in de piste van het WTC Expo. Ontvangen met een applausje Marlize Botus. Dames en heren, als ware ambassadeur voor het Friese paard heeft Marlize Botus geweldig werk gedaan in Zuid-Afrika. Zij bracht de fokkerij op een hoger plan en inspireerde daarmee vele fokkers met Friese paarden in Zuid-Afrika. Daarbij schroomde ze niet om goede en goedgekeurde stamboekhengsten te importeren, zoals Ritse 322, Viet 409, Tjalf 443... en ondanks nog Fouke 520. En daarmee konden en kunnen de fokkers van Friese paarden in Zuid-Afrika hun voordeel doen. Dankzij haar fokkerstalent wist Marlies met haar stalnaam door een draai in 2014, ja 12 jaar geleden inmiddels, alles de titel fokker van het jaar te bemachtigen. Vorig jaar werd ze nog 5e. Marlize, thank you very much for all your good work. De Royal Frisian Pin voor Marlize Botus. Applaus! Prachtig moment, uitgereikt door Ton Wortel, voorzitter van het KFPS. Dit zijn altijd weer van die emotionele momenten met tranen in de ogen. Het moment van Marlize Botus uit Zuid-Afrika. Ja, en Marlize die blijft nog even staan. Daar hoort natuurlijk een bloemetje bij. Mooie woorden van Ton.